feit dat de doelleers nooit begonnen binnen met de men van Duitsen. En het laatste nummer wat ze nou dienen had, is het nummer Skroot van Zoon Steinland. Ah, dat is wel zo uniek. Dat is piekenvel, echt piekenvel. Willem Waard pikt altijd piekenvel, maar ik heb piekenvel. Ongelooflijk. Ik ben hier als jongen toen u zei, toen ze de Man van Duitsen remixten. Ja, en sindsdien altijd luisteren, ja, daar kan ik niks van zeggen. Nee, prachtig mooi. Ja. Wat is het doeleerste wat u van de week die had? Het doel? Doeleerste? Ja, het domste. Oh, het domste. Nou, dat zal ik je vertellen. Ik die jaren onder menje moest mijn vriendin hier naar Boeten pasta brengen. Steen bij de piramide en toen regende het zo bot. Ja, kon ik er nooit weer uitkomen, hè. Dus toen had ik mijn hap gegeten gewoon bij de piramide. Ja, dat weer het eerste ding, ben net zo toe. En papa, wat is het doeleerste wat u die had? Ja, de mannen komen. Ja, dat is om een uur. Dan maak ik mijn zoon op het podium. Ik denk dat het altijd doel is wat ik jullie aan. Ja, absoluut. Maar dit weer al vrij doel is, want op deze leeftijd dit nog aan. De bonk door mij alles door mij. En wij gaan En ja, maar die is voor jou dus anders, hè? Zo'n. Oké, nou, ik ben nog maar 60, dus maar redelijk doel is om op deze leeftijd dit nog te doen. Maar geweldig, geweldig. En dan ik nou uit een Dixie wij komen, hoe je dat? Ja, ik sta in de meeting, dan sta je in de meeting en dan door hem. Er liggen nergens op. Nou ja, ik zie te schieten, dus ja, dat is het doel even. Nee, prachtig mooi, joh. Ja, hartstikke goed in. Het is echt, ze zijn 15 hier natuurlijk, dus ze zijn een groot uitpak. Nou, dat is juist wel. Het is smoor er ook, het is echt een topfeest. Ja.